This video is brought to you by Editex at Zaranzas, Taisa Badai. Aangedaan kennis met wat mijn kinderen ik zie Zikes in Yahweh, Yahweh. Was there for another one, for another reaction op die songs like Give a Need van LTG featuring YNW Joker. Nou, YNW Joker, ik heb nog niet over ergens. Die mensen hebben er echt te. Maar ik is unsure man. Ik denk het nog nooit op die mensen hebben er echt bij. Anyway, ik is Edith Zikes en ik is in die auto van die Brothers Noses. Voor die wat mij kennen, voor die wat nog niet subscribe, dat die like, subscribe, follow, share die video, whatever. Die wat ze wil doen mensen. By the way, was de Harry Reactions finally na lang tijd. Ik denk ik ga proberen, ja kom aan, reactions doen, by the way. Fijne dingen dat verrieten gaat om het te doen. Ik wil nog heel lang praten van het die. Zoals gaan we niet nou try eenzaam. Hoe ik op die ding afgekomen zoals ik altijd weet, zie ik je mannen moet een comment in die comment section erop, een link van de video in de comment section erop op wat de song ik niks op moeder ik. Of jullie kan maar zeggen op wat de song moet ik over ik, like die naam in die artist en naam over daar als react ik op die track en dan kijk eens maar naar dus kan dan zoals die man dat ken ik wel geen kan daarvoor behalve YNW Joker. Ik kan niet onthouden waar ik die man vanaf onthouden niet. By the way, let's jump in. Nog een beetje verkoop, nog een beetje omloop, by the way, let's jump in. As we echo, lyrics niet stikken op stikken. Je maakt namen verschillen. Zo, of outro. Tonen. Alle vitamin as we echo, lyrics niet stikken op stikken. Je maakt namen verschillen. Lyrics niet stikken op stikken. Yo, ik nog nooit gehad die man. Zo irgendwie wat bedoel op lyric. Misschien is het ik weet, Yellow Band is 10.000, misschien is een Blu-ray $100,000. Yo, man, het klonk geld, joh. Maar het is mooi. En hier sukkelen, man. Fijn niet. Zal ik aan mij zien? Niet elkaar kopie. Let's go. Alle vitamin as we echo, lyrics niet stikken op stikken. Je maakt namen verschillende blikken. Je kan claimen ze beste rapper. Ze beleeft mij. Claimon ze beste rapper. In de region van Clayman kan je like obik kan je hij van mij willen duiden of hij die waarheid is. Die man is Clayman zijn beste rapper. En ik ken niet like ouds in de Clayman en zo. Ik might as well die man believe so we in de region wat hij kan obik laat weet maar. Die kunst is zas, tropica hier la vida is vast. Kutsi Versace binnen mijn kas. Zij zieke op en dan gaan ik kom bas like zester. Kutsi in Versace binnen mijn kas. Eter. Ik zeg het, man drama die dingen is kleren. Die man heeft kutsi in Versace in die kas. Yes. Owens wakker die kroon. Nou, jullie deal man, jullie deal. By the way, wat had hij nog? Hij auto op iets in de licht, let's go. Hier la vida is vast. Kutsi Versace binnen mijn kas. Zij zieke op en dan gaan ik kom bas like zester. Weet me dat ze met die gameless. Ik spot fire. Zij zieke op gaat ik kom bas te horen. Away, hoe te affiliated stuff. Jullie wat zeker goed de politie meer hebben, jullie dieren kan kloppen man. Net one day kan kloppen. Hoi, waar heb je dat even kip zo wat. En nou zo'n naam was kip van niet zo wie kip bij worden. Sterrippen, ze beleeft mij die kunt
fancy as jas. Tropica heat, hulle weet en is vast. Gucci Versace, binne my kas. Sy sieke op en dan gaan ek kom bas like Zesta. Weet moet dat sy moet die game los. Spitfire soos 2 volcanoes. Selfs binne by soos 'n ton. Spitfire soos 2 volcanoes, doone. Okay. Bas like Zesta. Soos 2 volcanoes, my bros. 2 volcanoes. Yo, seismic. Let's go. The seismic activity, 2 volcanoes, my bro. Yo, I'm always saying it. Anyway. Yo, verkouden. Hulle weet en is vast. Gucci Versace, binne my kas. Sy sieke op en dan gaan ek kom bas like Zesta. Weet moet dat sy moet die game los. Spitfire soos 2 volcanoes. Selfs binne by soos 'n tornado. As in die kies het die moed sy wil by jou. Noem maar 'n spangai, noem maar 'n stoel. Spitfire soos 2 volcanoes, als spin op ijs soos 'n tornado. Oh wait, aardrijkskunde. Selfs binne by soos 'n tornado. As in die kies het die moed sy wil by jou. Noem maar 'n spangai. Volle vragen dat in de kies het die moed sy wil by jou. Ik zal maar wel by jou. 2 volcanoes, selfs binne by soos 'n tornado. As in die kies het die moed sy wil by jou. Noem maar 'n spangai, noem maar 'n stoel. En ek op en steeds hulle vra van my hoe. Niggas al uit van niggas aan boot. Tweet zijn so my nek, hulle weet ek kom so like iets op die boy. Hulle sien ek is op. Sien jou weet die, hulle weet ek is stop. Tropica heat in die tube gaat stop. Van die slak net kuis van ek. Okay. Ja, maar ik kan die nog gaan. Voor die tang is een spoors. Zo waar je nou. Ze man nou met me af en toe kan ik bij jou. Al ik nou zeg, ik wil iets gezegd man. Zeg ja, hier moet je nou. Vra van my hoe. Niggas al uit van niggas aan boot. Tweet zijn so my nek, hulle weet ek kom so like iets op die boy. Hulle sien ek is op. Sien jou weet die, hulle weet ek is stop. Tropica heat in die tube gaat stop. Van die slak net. Als ik dood ben, is op je top. G-O-A-T en ik bedoel op je top. Boy, hulle sien ek is op. Sien jou weet die, hulle weet ek is stop. Tropica heat in die tube gaat stop. Van die slak net kuis wanneer ek moet druk of vraag of iets. Er staat net keuze wanneer ik moet erop, joh. Waarom? 60 views. Oké, let's go. Ik denk zeker ik riep niet. Die riep het is allemaal niet, ik heb hem verniet. Mijn opzet kop heb ik weggeschiet. Toen mijn poes aan mijn zijs moet ik weer gaan stiek. Niggas al fietsen van ik het die woema was 7 jaar oud. En toen jak ik een poema van lief op ik ja net zo tijd kom. Zo maar wel fietsen aan mij jullie beleven me soebat af. Yo, van 7 jaar oud jak ik een poema. Blizzard bro, Blizzard is zij. Let's go. 7 jaar oud en toen jak ik een poema van lief op ik ja net zo tijd kom. Zo maar wel fietsen aan mij jullie beleven me soebat. Allemaal mijn beats is gemaakt die het zuiden. Praat op mijn naam en ik raak zo besaien. Henny en make-up gooi nog van hij wijn en Sprite en die lean van bies met hij pijn. Please right on me kan ngani. Ik is een go-to, ik kan nog klein uit. Festival beef, toen kill ik zijn lani. Dat span is een blok en de roep zit aan. In mijn leak is een poes, zo je moet nog praten. Hij nice op beef en de Nike zit aan. Ik blij nou ook in zijn maas op drak. Nou zijn ze meer flow als ik zak in de bins. Jouw beats is nerdy, zij is open. Nou hoe kan ik beef als ik toppers? En ik ging en die bins en hij loket. De bitch is een ski, fok het in. Pas wandelen zakken en plekken die nij gevangen. Dus kop ik zijn pik. Dit huis en die peer met een kan op het dak. Met een geen bed zien, toen laat zag ik zijn vlak. En dan moest ik nog ja. Yo, maar dat is een rootless mijn bro. Yo. Dus mijn bro, laat ik gewoon terug gaan nu wel vooraf mijn bro. Yo. Ik kan nog klein uit. Festival beef, toen kill ik zijn lani. Dat span is een blok en de roep zit aan. In mijn leak is een poes, zo je moet nog praten. Hij nice op beef en de Nike zit aan. Ik blij nou ook in zijn maas op drak. Nou zijn ze meer flow als ik zak in de bins. Yo, Blij nou ook in zijn maas op drak. Ah, wait, wie doen jullie nou hij is bro? op beef en de Nike zit aan. Ik blij nou ook in zijn maas op drak. Nou zijn ze meer flow als ik zak in de bins. Yo, beats is nerdy, zij is open. Nou hoe kan ik beef als ik toppers? En ik Nou, change ik mijn flow als ik zak aan de bins. Change mijn flow wanneer ik zak aan de bins bro. Transformer. als ik zak in de bins. Yo, beats is nerdy, zij is open. Nou hoe kan ik beef als ik toppers? En ik ging en die bins en hij loket. De bitch is een ski, fok het in. Pas wandelen zakken en de plekken die nij gevangen. Dus kop ik zijn pik. Dit huis en die peer met een kan op het dak. Met een geen benzine, toen laat zag ik zijn vlak. En dan moest ik nog jaarden mee achter het zak. Dan zak ik bij zijde, nu slaat ik mee wat. Zien beat op een friet en doe vat ik zit tof. Pizza met die kaars, slaat een revert. Dan zak ik bij zijde, nu slaat ik mee wat. Zien beat op een friet en doe vat ik zit tof. Pizza met die kaars, slaat een revert. Dan zak ik bij zijde, nu slaat ik mee wat. Dan zak je bij zijde, dus laat ik mee was. Toen vat ik zit tof. Oké. Pizza op een friet en doe vat ik zit tof. Pizza met die kaars, slaat een revert. Dan zak ik bij zijde, nu slaat ik mee wat.
Okay, away. So hij is YNW Choker in LTG. Ik weet nog niet wie het nou luister heb, maar ik geloof zoals LTG wat luister heb, maar het klinkt recht, dus anyway, yo, man, that was like a tough experience. Away, because it is like zeker zie het, man. Wat er gebeurt met de rip, man? Let's go. Ik kan zeggen, ik zeg, subscribe, die wat nou subscribe, like, comment, gooi je dingen, anyway.